Wat neem je in de smidden zien die doorbij zien en een daarvan is mijn ampa die wat samen met haar aan de keukentafel gezeten heeft voor gedeelte te schrijven onder dat nummer. Vandaar mijn keuze. Ach, vaderlief. Ach, vaderlief, toen drink niet meer. Ik vroeg het al zo menige keer. Want moest je lief, helpt telkens weer. Ach, vaderlief, toen drink niet meer. De moeder zit stil bij het fornuis. Aan het raam staat verdrietig haar kind. Want nog steeds is vader niet thuis, omdat hij het weekloon verdrinkt. Dan rent plots een kind door de kou en hoort in een kroeg vader stem. Ze pakt hem bedeesd bij zijn mouw en vraagt dan met bevende stem: ach, vaderlief, toen drink niet meer. Ik vroeg het al zo menige keer. Want moest je lief, helpt telkens weer. Ach, vaderlief, toen drink niet meer. De man stoot het kind van zich af. Dat valt met een smak op de grond. Dan ziet hij vol schrik tot zijn straf. Het hoofdje is bloedend verwond. Vol schaamte brengt hij dan zijn kind terug naar zijn huis en zijn vrouw. Terwijl ze het hoofdje verbindt, zegt vader vol innerlijk berouw: je vaderlief, die drinkt niet meer. Je vroeg het al zo menige keer. Dus moest je lief, kom huil niet meer. Want vaderlief, die drinkt niet meer. Ach, vaderlief, toen drink niet meer. Ik vroeg het al zo menige keer. Dus moest je lief, kom huil niet meer. Want vaderlief, die drinkt niet meer. Dank je, dank je. Ja.